Goedendag, hierbij de uitleg voor de Sugarstand merengue schuimpjes. U krijgt van ons standaard het recept erbij en u heeft nodig poedersuiker, suiker, eieren en natuurlijk de Sugarstand merengue vellen. We beginnen met voorverwarmen. U verwarmt uw oven voor op 80 graden hete lucht. Dan doet u de eiwitten en de suiker in een roestvrijstalen bak en gaat u die aubergine verwarmen tot de suiker volledig is opgelost. Daarna doet u het mengsel in de mixkom en klopt u op hoge snelheid tot er stijve pieken zijn ontstaan. Intussen maakt u alvast de spuitzak gereed. Ik gebruik hiervoor de Wilton 4B als spuitmondje, maar u kunt elk gewenst spuitmondje natuurlijk gebruiken. U kunt ook uw zak van binnenuit kleuren met eventuele voedselkleurstoffen voor een grappig effect. Vervolgens pakt u een bakplaat met een iets opstaand randje. Hierop legt u uw merengevellen neer. Zorg wel ervoor dat de glimmende kant op de bakplaat ligt en de grovere kant boven. Als er stijve pieken zijn ontstaan, schuim, voegt u als laatste de poedersuiker toe. En klopt u nog 1 à 2 minuten door. U heeft inmiddels een zeer stijf schuim, zoals u kunt zien. U kunt nu de spuitzak gaan vullen. Vervolgens gaat u opspuiten. Zorg ervoor dat de afbeelding volledig is afgedekt met het schuim. U kunt natuurlijk behalve de standaard rondjes elke vorm die u wenst maken. Zoals ik hier aan het doen ben, ben ik lollies aan het maken. Zoals u ziet gebruik ik kleine stukjes van de vellen. U hoeft dus niet een heel vel in één keer te gebruiken. U kunt ook gewoon een stukje afknippen wat u wenst. Op de lollies doe ik nog even spikkels voor het leukste speelse effect. Vervolgens zet u de bakplaat in de voorverwarmde oven en zet u de timer op 2 uur. Als de 2 uur voorbij zijn, checkt u eerst even met 1 sugarstamp of hij goed van het papier afkomt. Is dit het geval, haalt u de bakplaat uit de oven en verwijdert u onmiddellijk alle sugarstamps. Let wel op, lollies hebben meestal langer nodig dan gewone schuimpjes. En zie hier het resultaat. Ontzettend leuke sugarstamp merengue schuimpjes.